De meeting wordt georganiseerd door de Frieske Motorrieders. De FMRR die vindt het een groot succes. Wij hier als doelstelling joh, ik om minimaal 300 motoren hier te krijgen en dat is slagen. We zijn onder de 300, we zitten op een 320, 330. En als je het is voor hier begonnen, toen hier we spontaan 150 mensen en we zijn dan verdubbeling, dat zo mooi was. En toch het waar is het net meer worden dan die verdubbeling, maar dat is al een groot succes. Er komen alle keer verschillende motors en motorrieders naar de pier. En ook de leden van een nieuwe club, die geen club wezen wil, de United Free Bikers. Een groep Friesen die jochten deze broadskip op om leuke dingen te doen. Ritjes maken, etentje ergens, een workshop, dat soort leuke dingen. Maar daar heb je toch ook motorclubs voor? Daar heb je motorclubs voor, maar dan ben je vaak aan heel veel regels verbonden en zaken waar je aan moet houden. Wij hebben eigenlijk alleen maar een gedragscode. Dat we willen dat iedereen zich gewoon netjes gedraagt en respectvol. En we willen graag een positief imago uitstralen, dus dat niet dat negatieve wat er momenteel een beetje omheen hangt, dat de boventoon voert. We zijn gewoon motorrijders, we zijn gewoon vaders, moeders, whatever. En we hebben allemaal baan, maar het motorrijden vinden we wel leuk. De leer dragen we ter bescherming, de patches dragen we ter herkenning en dat is het eigenlijk. En zo ging je bijgelijks met z'n allen naar het piertreffen. De organisatie daarvan wil takken hier nog groter. Het doel is de pier van hier tot aan Diektevol. En hoeveel dat binnen weten we net. Nee, maar gewoon hoe meer hoe mooier. Dus er is net echt een doelstelling van hoe volle, maar we willen het de komende jaren gewoon verder uit te breiden. Zo groot mogelijk. Het treffen is rustig voor ons. Nee, goede oren die elfenien zien of haar een paard.